This is a story about a synagogue in a children's village in Israel. Yet something more. A story of the 450 young people who live and work and study in this village and who worship in this synagogue. Yet something more. The synagogue and the young people who use it are a living link between the past and the future of the Jewish people. Within these walls, these sunlit modern walls, no older than the youngest children in the village, there is a priceless treasure of the past, sent to Israel in 1965 from the Netherlands. Dit is het authentieke podium, de Bama, van de synagoge van Leeuwarden, die wij dus kennen uit de film. En zoals die 200 jaar geleden in gebruik is genomen. Hier werden Torahrollen opgelegd en werden voorgelezen. Dat gebeurde niet bij een huwelijk. Daar zien we ze dus daarvoor zitten. En dit is een stukje authentiek Leeuwarden in Israël. En dat eindigt dan met de kandelabrum van de synagoge van Leeuwarden, die we hier nu zien hangen. A memory of the glory and the tragedy of the once flourishing Jewish community of Holland. For these objects once adorned a centuries-old house of worship in northern Holland, the synagogue of Leeuwarden. De ondutsen film van de Joodse bruiloft in 1939 van Mimi Dwinger en Barend Boers ging de hele wereld door. Maar het verhaal van de Torahrollen van de Leeuwarder synagoge is nog vrij wat onbekend. Doch is er, ook weer, een bijzondere film die dat verhaal vertelt. Die film neemt ons mee naar het jaar 1964. Een Amerikaanse film met een heuse heldenrol voor een genier uit Belsen. In this farmhouse, a center of resistance, Bosma was hiding members of the underground. Met André Boers, de zoon van Barend en Mimi uit de bruiloftsfilm, gingen we deel bij zijn zoon Eyal, die lesje houdt op de Universiteit van Ariel op de Westbank. Nee, maar niet zo. Gewoon juf. Maaltijd hebben ze daar, waarom sneeuw zat dat gewoon? Eyal is docent film en media en voorzitter van het Israëlisch Filmfonds. Hij wie ook de jongen die de bruiloftsfilm van Barend en Mimi voor het eerst onder eigen kreeg en besefte hoe bijzonder die wie. Hij zal voor u in de studio van Omroep Friesland The Scrolls of Leeuwarden draaien en helpen deze film over de Torahrollen van Leeuwarden te duiden. Deze film was gereserveerd, betaald voor, door de Mizrahi Women's Organization of America. Je kan het overal zien. En het heeft een hele duidelijke richting, de film. Je kan bijna zeggen dat het een propagandafilm is. Kfar Batya, a children's village in Israel, gleaming beneath the warming sun that floods the gently rolling soil of the plain of Sharon. Like Israel, retaining its pioneering spirit as it goes forward toward new goals, new achievements. Like Israel, thriving, growing, and still quite young. Het is echt een propagandafilm. Het is natuurlijk
een Zionist-film. Je kan eigenlijk als een genre zeggen dat dit een Zionist realism film is. Net zoals Soviet realism, Soviet socialist films. Het is een film die laat zien hoe belangrijk Zionisme is, hoe belangrijk Israël is. Een beetje een kibbutz-gevoel. De pioneers, de pionieren. Dramatisch muziek, dat je ook een Sovjet-realistisch films hebt. De dramatisch, sentimental muziek dat je daar hebt. Like Israel itself, this village waited to be born again. Waited for the hands and spirit that would reclaim it. De bedoeling is Joodse Amerikaanse mensen in te brengen. Er zijn heel veel elementen in deze film en in andere films die toen werden gemaakt, die echt duidelijk voor de Amerikaanse Joden zijn gemaakt. Je moet meekomen, meedoen, geld sturen. Dat is heel duidelijk. For the young people at Kfar Batya, work and study are a series of anticipations. Anticipation of joining in the building of a new and young society. Anticipation of being part of a developing nation. Waarom naar de synagoge van Ljouwert? In de film met 1939 zag we het sluiten van een huwelijk in de synagoge met al die Joodse rituelen. Goed 700 zielen telde de gemeente door. Until May of 1940, when the nightmare of Hitlerism descended on the Jews of Leeuwarden. Jutedai is een Lietse sjoel in Gebroek, troch wat er oer is van de Ljouwerter Joods gemeenschap. Het interieur komt van de sjoel uit de Kediek, dat na 45 geen broekers meer voor in leven wien. Benno Troostwijk, wie een jongen van 15, doet de oorlog uitbruts. Nou, die oorlog die brak dus uit in 10 mei 1940. En toen was eigenlijk nog niks los. We hadden nog normale diensten, schooldiensten. Op een gegeven moment in 1941, toen kwamen er dus allerlei verboden. Verboden voor Joden. De parken mochten we niet meer in, we mochten niet meer naar school. We moesten de ster dragen. En dat is dus steeds minder. En op een gegeven moment doken er ook mensen onder. En er werden veel mensen opgehaald, dat was dus in 1942, in razzia's. Dus de gemeente werd steeds kleiner. Hè? En op een gegeven moment was er dus konden we geen synagogediensten meer houden. En toen er dan zo weinig mensen meer waren, toen werd de synagoge gesloten. En toen zijn de Torah-rollen, die zijn dus ondergebracht door de Rijksarchivaris. In 1943, at the height of the Nazi occupation, August Corre, in charge of these archives, unwound 3 of the Torah scrolls of Leeuwarden and hid the holy parchment with the archives of a famous university town, the town of Franeker. Alfred Corré wie een meewerker van de archieven. Zijn baas wie Herma van Vos, de Rijksarchivaris. Alle Joodse archieven binnen nu onderbracht bij het Tresor. Het verhaal is dat dus Hartog Beem, dat wie een leraar op het stedelijk gymnasium, die hem eigenlijk vanaf het begin dat er hier kwam te winnen in de handen houden het met de geschiedenis van de Joden in Friesland en in Ljouwert in het bijzonder. En dat wie een historisch onderzoeker en die kwam dus op de studiezaal van het Rijksarchief. En dat zie je tegelijk met de provinciale bibliotheek toen in de kanselarij. En ja, die had dus de connecties gehad met de toenmalige Rijksarchivaris Herma van Vos. En die mensen die doet het zwerk drogen zeggen dat er Joodse zaken in gevaar waren. Hij zij besloten om de Torah-rollen onder te brengen tussen oren Hebreeuwse geschriften. En dat moet haast wel de oude universiteitsbibliotheek van Frinscher West hebben. Want daar waar Hebreeuws toch de theologen bestudeerd en daar waren dus Hebreeuwse boeken. Dus
Zo ben ze bij ons komen. In this shelf, 3 of the 6 scrolls now in Kvarbatja survived the war years. For those years, they were a part of the archives of Holland. It makes me proud of my countrymen in Holland when I think of their courage to be found hiding the Jewish scrolls, the most sacred object of our faith, was a crime punishable by deportation and eventually death. Maar kijk, in alle Holocaustfilms, in heel veel Holocaustfilms, heb je deze motief van in deze donkere tijden heb je goede mensen die de Joden helpen. Dat heb je altijd in Schindler's List en in bijna iedere Holocaustfilm, drama en documentaire. Het is altijd heel attractief voor meer mensen de film te laten zien. Voor de general public is het meer interessant ook te zien hoe, zo donker het was, er waren altijd goede christenen en goede niet-Joden die hebben geholpen. Anders heb je minder sympathie. Het wichtigste bezit van elke synagoge binnen de Torah-rollen. De eerste 5 boeken van Mozes. Dat binnen dezelfde eerste 5 delen van de Bijbel. Elke rol, ik nou nog, maar de handskreun met kosher inkt op perkament bevat deze 5 wetboeken. En de Bietse synagoge had er dus meerdere van in de heilige ark te staan. Late in 1942, following the largest deportation of Jews from Leeuwarden, the minister of the Church of Berlicum traveled this road, carrying the scrolls with him. The minister hid them first in a church, protecting them as long as he could. Offers wie een gereformeerde dominee, dat hij verburgt de rol net in de hervormde koepelkerken, maar in zijn eigen pastorijen naast de gereformeerde kerken. En neffens Hartogbeen wieren er geen truien, maar zo'n rol, plus een talmoed in 18 delen en ik nog zilver. Offers wie actief in het verzet. In 1940 pakten de Duitsers hem al eens op. Hij vertrouwde het net meer. De Torah-rollen moesten erbij. Ze waren in het diepst geheim vervierd. In jutesekken in een bootje, verburgen onder takkenbosken, om de kwarte afstand van de pastorijen naar het huis van gemeentelid Bindert Bosma over het wetter te oerbrengen. When he himself came under Nazi suspicion and had to flee, he gave the precious scrolls to a parishioner named Bindert Bosma. In this farmhouse, a center of resistance, Bosma was hiding members of the underground. In het huis van Bosma werd het nou zijn oud-omkesisser, Bram Struksma. Bram groeide ook op in het huis. Oud-omke Bindert werden aan de linkerkant met zijn broer Tierde en zuster Janke. Achterneef Bram werden met zijn familie aan de rechterkant. Here too the sacred scrolls of the law were safeguarded, protected from harm in this typical Dutch farmhouse bed, a bed with doors to keep out the northern dampness and cold. Then one day, the Nazi soldiers came, searching for people. Ja, hier in deze hoeken het dan die bedstestingen. Wat nou aan de oorledikant zit. The heels of Nazi boots trampled the scrolls inside the bed, but the scrolls were not discovered. Nee, dat slipte net in. Ik denk dat dat camouflage doorlijnbroek is. Want onder het bed lijnen ik naar wegflessen al je iets bewaren. En daar onder het pas lijnen de wetsral. The refugees in hiding escaped through this trapdoor in the attic. Wat ik get heb, wie er alleen nog een onderdoeker in het Belsum die hier verstoppen zit. Ja, en toen de Duitsers kwamen, moest hij naar buiten. Dus die moest terug het dakraam naar buiten. En die had een tijdje op een kuurtlijn.
Maar ze hebben gelukkig net vonden. Ik heb een gedeelte van die film mooi maken. Dat de opnames was binnen. Moest die schuit aan de wand. Die moest door, die op een drapie. En die hier dan de kistjes zongen van zijn BB-titel. Yet the people of Friesland, the simple as well as the educated, united to preserve the books of Moses. On the day of liberation, in this tiny town of Berlicum, there was a celebration and a parade. A celebration of victory and of deliverance. Here on the main street of their town, in this storefront where all could see, they placed with reverence the scrolls of Leeuwarden. The symbol of Jewish ethics had become their symbol too. The symbol of their freedom. For Bindert Bosma, there is a lively recollection of that moment and the years in which he risked his life to safeguard the Jewish scrolls. In token of their gratitude, the few Jewish survivors of Leeuwarden presented him with a miniature scroll expressive of their feelings. Het is een apart verhaal. Natuurlijk de aparte ding in deze verhaal is de feit dat mensen die niet Joods zijn, hebben de Torah-scrolls verstopt en gered. Dat is natuurlijk heel bijzonder, maar gebeurde ook vaak in andere landen. Een van de verhalen dat gaat over een Duitse politieman. Een Duitse christenen politieman die de Torah in een Duitse tuin heeft verstopt. En ja, moet je erover denken. Hoe kan je dat nou voorstellen dat een Nederlandse politieman en niet een boer, een Nederlandse politieman de Torah heeft verstopt? Dat wordt nog meer mythologisch. Van alle Torah-rollen is er maar één in Ljouwert bleun. Dat wij dus uit lezen, dat is nog van Leeuwarden. Ja. Over vervolgens naar Leeuwarden. En uw verslaggever al daar is Jan Dirk Gerritsen. We Romein, we Gadel, we Nasele Malo, Esquirtedu, Hamalku, Juliana, Jorum Hauto. Het laatste Joodse gebed in de synagoge in Leeuwarden, het gebed voor het Koninklijk Huis, heeft vanmiddag geklonken. Er zijn nog 50 Joden in heel Friesland. Daar kan geen kerk van bestaan. Harde zakelijkheid heeft het bestaan van de sjoel in de Sacramentstraat onmogelijk gemaakt. De heer Beem memoreert: een geloof met een, ook in Friesland, lange en rijke historie. Hier was eens het centrum van een grote, bloeiende Joodse gemeente. De opperrabijn, de heer Berlinger, constateert het met bevende stem. Een ramp die zo noodlottig was. Voor ons volk, maar ook voor vele andere naties. Het Joodse volk heeft echter het meest geleden. Het vonnis is ook voor de Joodse gemeente in Friesland geveld. Alles wat de Jood bezit, hoort thuis in zijn vaderland Israël. Ook de inventaris, die door de voorzitter, de heer Cohen, werd overgedragen aan de ambassadeur van Israël, de heer Sheltiel. Ze zal te goede komen aan het jeugddorp Kfar Batja. Excellentie, mag ik dan nu de inventaris van onze sjoel aan u overdragen ten name van Kfar Batja? En besluiten met de braga, die hier zo dikwijls is gezegd en die naar ik hoop nog vele jaren in deze sjoel, maar dan in Israël uitgesproken zal worden. Baruch ato Adonai, hamvarech es amo Israël beshalom. Geprezen gij God, die zijn volk Israël zegent met vrede. Simon Dasberg wie voor de oorlog opperrabijn in Ljouwert. Hij kwam om het leven in Bergen-Belsen. Zijn broer Nathan werd later directeur van Kfar Batja. There are deep personal meanings for me in the transfer of the Leeuwarden synagogue and its interior to Kfar Batja in Israel. Those of us who came here from Holland
know also that it is a miracle that the synagogue was spared destruction. A miracle for which we and the generations to come are thankful. Grateful beyond words. Ik geloof hem eigenlijk niet. Die gedeelte moet hij van de blad lezen. Zoals een woord als grateful, dat moet hij van die papier lezen, dat hij grateful is. Ben je echt grateful dat er niks meer is? Dat er ongeveer 40 Joden mensen in Leeuwarden nog blijven? Ben je grateful voor dat? Ben je echt heel blij dat de synagoog leeft nu in Kfar Batya? Of is het misschien beter dat de synagoog teruggaat naar Leeuwarden en daar blijft voor mensen te zien? Alfred Vast groeide op in Amsterdam. Na de oorlog emigreerde hij met zijn ouders naar Israël. En zijn beide zoon volgde de technische opleiding van Kfar Batya. Hij shot de Ljouwerter synagoge nou voor het eerst. Jutedag zit er een doenskwallen in. Als we dus goed kijken naar de foto, dan zien we de 2 ramen daar. De gebrandschilderde ramen die in 1965 ook naar Israël zijn gebracht. Als we dus deze kant op kijken, dan zien we daar de 2 ramen. En daaronder, waar nu de spiegel is, daar stond de heilige arke. In de richting van Israël en van Jeruzalem. Alle synagoges worden altijd gebouwd in de richting van Jeruzalem en Israël, dus deze ook. En daarna zijn ook inderdaad, is niet alleen de richting van Israël geworden, maar is inderdaad de inhoud ook in Israël aangekomen. Dat jeugddorp is Kfar Batya. Het jeugddorp dat is in Ra'anana, de stad waar mijn familie woont, waar ik mijn kinderen heb grootgebracht. En 2 van mijn zonen zijn dagelijks in deze synagoge die hier staat, de originele synagoge, met alle inhoud van de synagoge in Israël en bidden daar dagelijks. By these words, in this same land, a people first saw life not as an endless series of disasters, but as a journey toward a better world. In each one, there is a silent memory. A memory of yesterday, a promise of tomorrow, a promise of productive life. Nou, hier is dus een beschrijving van wat er oordrogen wordt. En dat begint dus met 6 wedstrijden, met koperen, met zilverversieringen die op de stokken van de wedstrijden zitten. Vervolgens een gerdien. En dat gerdien dat jedde bij de ark. En de ark is de kost achter het spreekgestoelte waar de wedstrijden opburgen waren. En tevoorschijn hellen waren onder de dienst. Hier hebben we de kast waarin de Torahrollen, de wetsrollen van Mozes, staan in iedere synagoge in de wereld en ook in Leeuwarden. En het bijzondere van deze synagoge is dan dat als we dat openmaken en die gebedsrollen zien, dat we de gebedsrollen van Leeuwarden hier zien. De enige betekenis voor mij is het feit dat dit de rollen van Leeuwarden zijn. Dit is de stad waar niet alleen mijn moeder, maar waar mijn grootvader, mijn overgrootvader, mijn overgrootvader generaties lang, vanaf het begin van de 17e eeuw, hebben de dwingers, de meisjesnaam van mijn moeder, in deze synagoge gestaan en gebeden. En dit is het meest nabije waar ik naartoe kan gaan om te begrijpen waar de generaties voor mij en ook mijn moeder en mijn grootvader zo dichtbij gestaan hebben. Dat is voor mij de betekenis van deze bijzondere rollen uit Leeuwarden. The Synagogue of Leeuwarden, reborn in Israel. Reborn in the fullest sense. Reborn as a house of prayer, a house of study,
reborn as a witness to the indestructibility of faith. Ik ben in Israël gegroeid, mijn vader niet. Ik zou meer voelen, denk ik, als ze hier waren, in Leeuwarden. In de synagoge. Voor mij was het heel emotioneel hier in de synagoge te zijn. Voor de eerste keer half een jaar geleden, ja. Ik voel het ook zonder de Torah. Ik voel sterker in de synagoge hier, ook als het nog een gebouw is. Met een bordje buiten, nog sterker dan ik in Kfar Batya zou voelen met de Torah. Ja. Zeker. Ze hadden het ook aan iemand anders kunnen geven. Ze hadden het naar Amsterdam kunnen brengen of wat dan ook. Maar het feit dat het naar Israël gekomen is natuurlijk ook heel belangrijk. Want daar zit de toekomst. Dat hebben zij heel goed begrepen. En er zijn ook families die geëmigreerd zijn naar Israël, die uit Leeuwarden kwamen. Dus daar heeft het weer een goed doel gevonden. Toen ik naar de Joodse gemeenschap in Roemenië kwam, naar een paar stadjes waar hele grote Joodse gemeenschappen waren en bestaan niet meer, hebben ze besloten wel de synagoge daar laten blijven met alles als een monument. En wat doen ze dan? Brengen ze Joden van de grote steden, zoals Boekarest, naar die kleine stadjes 1 keer per jaar. En ze doen een service in die synagoge, gewoon een Shabbat. Een Shabbat service, 1 keer per jaar in die synagoge, dat het nog leeft een beetje. Dat is het enige wat er nog over is. Ik bedoel, was het niet ook heel... Nee. Het is mooi om iets te schenken, maar het is ook mooi om te behouden. Nee. Dat aan de ene kant misschien wel, maar aan de andere kant worden die rollen iedere dag gebruikt. En daar gaat het eigenlijk om. Wij zijn ook zo blij dat we dat dus gedaan hebben en we hebben er ook nooit geen spijt van gehad. Dat hebben we gezegd, jongens, we laten de boel terugkomen. A symbol of man's hope. It is a tree of life to them that grasp it, and of them that uphold it, every one is rendered happy. The children of Israel live. The scrolls of Leeuwarden live. Wist, ik snap het net. Het is zo simpel. We praten hier net over een machine. We praten hier Roemeens. Niet zenuwachtig worden, hè? Nee. Haal die zweetdruppeltjes bij je weg, hè? Ja, komt goed, hoor.